Away, mijn naam is Monik Kiewits, a.k.a. Monty, en vandaag mensen gaan ons luisteren aan die goat, of een van die goats. Raai wie is het? Nee, moet niet raai nie. Ali B is funny, da love my see. Kom, ons gaan vandaag luisteren aan Lekker Jay. Away. Kom ik vertel jullie gauw van een hectische situatie wat de man doorgegaan het. Geniet. Het was een normale dag in die dal, die ouwens blok voor die joint, drinken hulle koffie. Ik is op het winkel toe om een pakje 2-minute noodles te... Hoor wat zei man, hij is een blok voor een joint, drink die koffie. Hij is vroeg ochtend wat hulle die doen. Die jou lekker proe en jou pijp balie bra. Oh, Ali B. Maar ik is niet gretig om te gaan nie van waar. En nou als ik winkel toe gaan, dan gaan de man die een episode... Samar jelle hoor, ik kijk zomaar naar die video. Ik nog bij je praten man, hoor je zo. Hij jong geven zijn broek. Ja, Chase, je moet doen man, is nou in een predicament. Kom ik zie jou van een En ik kan kimmelen. Ik like toe man en noedels man, ik eet die dingen kimmelen te winkel. Sing je wakker die kanen, zij roepen Ali boeboe bij bij zo kan je maat. Als van die dalaf man, zij zingen altijd dat leidraad. Als ik hem toe heb, lijkt ik hem met mijn vrij. Kijk diep in mijn ogen, zo zit zij iets ik vrij van. Auw, ik voel snaaks, je zo brother. En nou als ik op mijn vraag, je nog iets anders. Zij laat die chains van als brusval brother dan. Huk zij zoals zij terug. Hoor wat ze die bra. Is er dan bekijken, zij moet zien wat ze hier daar. Wat ze hier. Iwas. Zambak. Lekker Jay. Kimmelen lijkt eigenlijk mooi, jongen. Ja, jelle die video al gezien het, jelle gezien hoe like Kimmelen. Like, oh look. Ja, I think it's very wine. Je nachtgetij. Ik smaak jou mooi. Roy. Ja, kijk waar ze hij kan hij pakken noedels en chicken. Chicken. Of is het, wat is hij, Durban? Curry? The man said, "Chow, no when you did this. This is very unhygienic, no. Kimlen, why must you be like this? I just want my chow, let me go. I like us at the nest in my out. Hey. What can I me yo? I just wanna step, no. Nah, if you really want it, why don't you come fetch it? Kim, oh, what make you eat? Kom hier my alibi. En dat is gereed. Ik get die type straks op de nie. Nou, oké, zet. Kom hier eerst de swinkie. Ik grijp die pak, maar ze grijpt mijn arm. Wie is Kimmelen se man se pa? Wie is Kimmelen se man se pa? Yeah. Ik wonder of hoe die video gezien het. Ik wonder of hij is toch gegaan het en gezegd, jere papi en mami, ik moest nog een video uit samen met Ali B. Kimmelen, ik hoop dat je zo'n rechte leven niet bra. Dat ik het weer terugvat. Nee, maar je krijgt series wat zoals dat is. I just wanna step, no. Nah, if you really want it, why don't you come fetch it? Kim, oh, what make you eat? Kom hier my alibi. Wie is gereed? Ik get die type straks op de nie. Nou, oké, zet. Kom hier eerst de swinkie. Ik grijp die pak, maar ze grijpt mijn arm. En de arm om mijn nek, ze wil mij vastdruk, brother. Hou mijn hand op mijn lip om te kappen. Lekker lippen, zo zei ik kom van hij zoekie, brother. Het zegt blind stil, brother, je moet check. Ik smaak aan die slaan. Zwart maak ik. Ik klap af wat doen, braas, net wat ik stip. Doe ik net. Lekker Jay, lekker Jay. Ik smaak jou rooi. Ik ga jou krijgen. Ali B is een goud, bra. Ali B is een goud. Die man kan ergens een naam maken en hij kan voor jou fucking love songs maken en hij kan voor jou whatever je wil heen moet maken met Afrikaanse muziek. Ik wil amper zeggen, die is iemand een van... Oké, laat ik maar stoppen. Je nachtgetij. Ik smaak jou mooi. Kom maar bij mij. Je nachtgetij. Ik loop joint toe ik voel soos 'n spykou. Moet jy sê my nooit overpower soos hy nou. Ek kry my voet langs die pad, die man like rook. Hy wys my kom gou saam met man nog hoe ek kwaai koop. Ek wys hom nee, oh my bro. Moenie swak kom nie, ek sê kom my bro.
Ek wys hom okay, kom ons vat die trot nou bro, maar as ons aankom, gaan ek by die blok for you. Ons kom maar, as die man by die counter, hy roep my in, ek check neer voor je anker. Hy wil 'n skoot laat, hy sê ek moet 'n soutkap. Ek hardop en ek sê, okker het maar gou. Wat weet julle van soutkap? Huh? Wat weet julle van, hey bro, terwyl ek besig is kap gou sout te hasse. Huh? Hoor wat sê man? Counter, hy roep my in, ek check neer voor je anker. Hy wil 'n skoot laat, hy sê ek moet 'n soutkap. Ek hardop en ek sê, okker het maar gou bra. Ek druk die sleeps en die lollies in my sak. 2 minute noodles in my cookie. Hy steel kak. Dat de rijm, jullie nou ook dat de rijm. Hij steel kak. Waar kan je lolly steel? En als een klomp aan een goed en hij vonkel. Als een klomp goed om te stelen. Meer of fik, waar zijn camera's? Waar zijn camera's? Ons aankom, gaan ek by die blok for you. Ons kom maar, as die man by die counter, hy roep my in, ek check neer voor je anker. Hy wil 'n skoot laat, hy sê ek moet 'n soutkap. Ek hardop en ek sê, okker het maar gou bra. Ek druk die sleeps en die lollies in my sak. 2 minute noodles in my cookie by my. 2 minute noodles. Dan pak jy eentjies, toe wil hy sommer pak. En all of a sudden hoor ek net kah. Hy hou die ek toe en ek stoot. Ek wys hom wat maak jy my bro maar oop. Hy wys my voet die moenie blind check jy hoor. Toe hoor ek net Lekker zij, lekker zij. alright. Wat maak die katten van mij? Ek staak jou rooi. No worries, ek het klaar met die voor. Ek gaan jou kry. Jy my goed. As jy wil leer kom al by my. Kimmerlen is soos die kinders. Wat, hulle hoor jy te meisie. Maar hulle wil nie hoor. Sy wil iets dan vader, sy is nie meer enkel lopend. Sy het 'n volle meisie, 'n volle stuk vlees met organe en alles. Maar Kimmerlen wil nie dit aanvaar. Sy wil ook haar wees. Daar zijn soort meisjes wat wil hê, jy moet hulle swanger maak achterna. En die bekers bly, jy was